De leerlingen van JKC Sint Bonifatius in Dokkum hadden het nieuwe logo presenteren. De basisscholen maken hem klaar voor een verhuizing naar een nagelnij gebouw uit 2 jaar. En er jet vanzelfs ook een nieuwe uitstraling bij. We waren wel toe aan wat nieuws, wat fris, wat meer van deze tijd en wat past bij ons als school. Nou, dit is eigenlijk een soort van weekend van een molen. Ja, dat is toen de weekend wezen. En dan moesten wij hem zodra helpen om het te onthullen. Wat vind je van het logo? Ik vind hem heel mooi bij de squallen passen. Het molentje is eigenlijk ook een soort bloem die, met bloemblaadjes ernaast die uitwaaien. We gaan graag met kinderen naar buiten of we halen de buitenwereld naar binnen. Dingen doen, ondernemen, in beweging zijn. Nou, dat past ook allemaal bij de molen en bij de bloem. En het uitwaaien, dat geldt natuurlijk ook voor de kinderen die na 8 jaar met een mooie basis doorgaan naar het voortgezet onderwijs. Bij de bekendmaking wie bestuurder-adviseur Dominicus Hooghiemstra aanwezig. Hij gaat in kwarten met pensioen en wordt bij deze gelegenheid nog een keer in het steentje zet. De band zwaagt voor een warm ontvangst en de collega's vieren zelfs een kwart toneelstukje voor hem op. En wat vind je van het pensioen? Want dat is er even bij kwam. Net alleen de onthulling, maar iets extra's ook nog. Ja, Dominicus die heeft zoveel jaren heel veel betekend voor het katholiek onderwijs in Friesland. Wie dit een verrassing? Nee, dat was zeker een verrassing. Dat alle kinderen hier op het plein stonden opgesteld. Hartstikke leuk ook. Want wat had ik namelijk afgesproken? Ik zei, ik ga nog even bij alle scholen langs om nog even een uurtje bij te kletsen. Om nog even de laatste zaken van huisvesting nog even door te nemen. Omdat ik over een paar weken met pensioen ga. Dus dit was eigenlijk, het kwam allemaal heel mooi samen. Hij ging op tournee langs de 32 scholen van BMS Onderwijs. En wij hadden net een nieuw logo. Dus het is heel mooi om dat op deze dag te mogen onthullen.